Goedemorgen. Goedemiddag. Sofia, middag, ja. Oh, ja. Sofia, Jannok was dit met een nummer getiteld. Ik ga het waarschijnlijk compleet verkeerd uitspreken. Viellja, Jearrá. En dat betekent zoiets als broer vraagt. Het gaat over een broer die iets vraagt. Voor de rest weet ik het ook niet. Wilde jij mijn hemden niet strijken, zoiets in die zin? Misschien, ja. Ik denk nu niet dat ze daarover een liedje gaan zingen, maar goed. Waarom niet? Ja, wie weet. Maar dit was dus in het Sami. Ja. Of een van de Sami-talen, want er zijn er meerdere. Blijkbaar wel, daar zullen we straks meer over weten. Want we kunnen 2 mensen bellen, hè? Ja. Als deze keer alles lukt. Ja, maar dat zal wel. We hebben het de vorige keer getest, hè? Ja, oké. Oké, maar ja, nu zit de eerste die we gaan bellen, zit vandaag tussen de rendieren. En hij had daar wel ontvangst, zei hem. Maar we konden toch niet al te lang bellen. Dus ik hoop dat hij niet ongeduldig wordt, want ik had toch wel een aantal vragen voor hem. Goed. En jij hebt nog nieuwe muziek gevonden? Ja. Dat van daarnet was iets vrij modern. Popmuziek van, denk een paar jaar geleden. Dit is iets traditioneel. Deze artiest is in de jaren 20 geboren of zoiets. En in 2001 gestorven, heb ik gevonden op Wikipedia, de bron van alle kennis en wijsheid. Er is trouwens een versie in het Sami. Van Wikipedia? Ja. Die bestaat ondertussen in heel veel talen. Dus, ja, zelfs in het West-Vlaams en zo van die dingen. Ja. En in het Klingon en weet ik veel wat allemaal. Ja, dat is wel grappig om zo te volgen. Ik zit zo mee in sommige van die discussielijsten. Ja, soms is er altijd zo discussies over, hoe gaan we die taal noemen? En dat gaat dan zo van die obscure... Er is een tijd een discussie geweest over het Leonees. Het wat? Asturisch Leonees. Iets Italiaans? Er zijn talen die zo verschillende standaarden hebben. En dan is er al de discussie van welke gaan we gebruiken. Ja. Heerlijk. Maar goed, dat even geheel terzijde. Nog een muziekje. Iets traditioneel en dan gaan wij bellen naar Lars. Eerst Lars proberen opbellen. Ja. Zo, heel traditioneel. Nils-Aslak Valkeapää, hoop ik. Hello Lars, do you hear us? Yes, I can hear you. Okay. You're on air. You're on air. So, you know the guy that was just singing traditional? What? Yeah. It was something you recommended to us? Yeah, Nils-Aslak Valkeapää, or he's also called Áhčážan, is one of our most respected and Sami musicians and artists. Mm-hmm. Unfortunately, he passed away a few years ago, but he was very much respected and kind of, I think, started a movement in Sami music and Sami artistry. So the reappreciation of the traditional music, or? Yeah, he kind of opened new ways of... he opened the doors for traditional music, Sami music, so to say. So he was a really important person for the Sami modern cultural expression. Okay, now let's first start with you then. You are... how do you pronounce your name? Lars Miguel Utsi? In Sami, I would say Lars Miguel Utsi. Lars Miguel. Yeah. And you are in Sweden? Yes, I'm in Sweden, in north of Sweden, in the municipality of Arjeplog for the moment. Okay, and you are doing something with reindeer. It's very exotic to us. Yeah, we have reindeer herding districts, 51 districts in Sweden, and now our neighbors have gathered their reindeer. And some of our reindeer, my reindeer, have mixed up with their reindeer. So today we're here, me and my family members, we're here to pick up our reindeer to bring them back to our herd. Oh, you're breaking up a party. Yeah, we're breaking up. You some of the visitors are leaving this herd. You say neighbors. Is that the house next door? How far is the house next door then? No, it's more of... neighbors, the neighboring district, neighboring regions. So okay. It would be 50 kilometers away or so. Pretty far away, and there's no one living in between that distance. Okay. Well, there are some. Reindeer herding is aerial, so these are reindeer herding areas, neighboring areas. So it's
there's a border between the areas and the neighboring. Well, basically, it's neighboring regions. Mm-hmm. It's a bit vague, maybe, because it's all moving and nomadic. So, yeah, the reindeer are nomadic and use the land from the Swedish border down to the coast of Bottenvik and the Botten coast. So it's a vast region. And we have 51 districts within this region, so it's a large area. But the reindeer need that area because their biology is constructed in the way that they have to be on the move. On the move, yeah. Okay, it sounds very healthy to me. Now you have reindeer, but you are not. That's not your main occupation, maybe. I have reindeer, but I'm also a politician working with the Sami Parliament of Sweden. In the board of the Sami Parliament. So I have, you could say I have two occupations. Yes. So that's what we were very curious about. So you have something like a Sami council, and then you have Sami parliaments in different countries. Could you tell us something about the history of that? Yeah, the Sami movement started 100 years ago, approximately, with the first big gathering, cross-border gathering of Sami people. It happened in Trondheim on the Norwegian side in 1917. And how many countries are we talking about then? These were three Sami people from 3 countries gathered, and that started that was kind of the mark of a Sami movement that started. And from that time to maybe in the 50s or 60s, we had a lot of organizations established, Sami national organizations gathering Sami people from all of Sweden, but also in Norway and in Finland and in Russia, there were organizations started. And all of these national organizations in each country started a cooperation in an umbrella organization, and that's the Sami Council. So all of the organizations from these 4 countries cooperate in the Sami Council. Okay, so that's international. It's an NGO organization gathering NGOs from the 4 countries. And what is the aim of the Sami Council? Just to coordinate the efforts in the different countries, or? Well, the NGO works. The Sami Council works for the Sami issues. It was for a long time. It was the one organization that you turned to when you wanted to talk to the Sami people. It was the representative of the Sami people, the most clear representative of the Sami people, and it still is one of the more respected organizations that also represents the Sami civil community, especially on international arenas, for example, in the UN system and so on. So it's still an important organization for the Sami community, and fills a very important role because they have a structure where they can also include the Russian side of Sami. And that's maybe not easy, because I saw that there are parliaments in Finland, Norway and Sweden, but not in Russia? Not yet? Yeah, that's correct, yeah. We had the Sami Parliament of Norway was established in 1989. In Sweden, we got it in 1993. And in Finland, there was a version of a Sami Parliament already in the 70s, but the current Sami Parliament in its current form was established in the 90s also. So we have parliaments, Sami parliaments, and they are legislated. They are supported by the government, by legislation and so on. But in Russia, there is no Sami parliament established. And the challenge with Russia is that they also have, it's not only the Sami people that is indigenous people in Russia, but you have a lot more people going east in Russia. So, and also in the north, in Siberia, they have some, all the way to the Bering Sound. Mm-hmm. I think there are 40 or 50 different indigenous peoples in Russia. So they are reluctant to give you a parliament, because then they would have to give parliaments to all those other people too. Well, I don't understand the argument from the Russian side, but you could establish regional
parliaments, for example. In the region where the Sami are, there are not more. I think there's one more indigenous people in the Murmansk area, in the Murmansk region. So it wouldn't be too hard to get a parliament functioning regionally in Russia. So, but the challenges are, of course, I mean, we know Russia. They have a lot to struggle with when it comes to human rights issues and so on. But luckily, we have the Sami Council that can support and include the Russian side in the Sami cross-border cooperation and conversation, so to say. So, and the parliaments work on a national level, and what do? They try to get independence? Well, with the name, the Sami Parliament, you get the impression that we have a lot of power. I mean, it seems a parliament would have a lot of power, you would assume, but in fact, we don't have much powers. We don't have legislative powers. We have the role of the Swedish Parliament, for example, is a role of supportive body. We give recommendations to the government. So we don't actually have much power, but we have access to the government and to government agencies and so on. So, but what we do is that we try to put forward our perspective, our needs to the government, and we try to improve their decisions when they concern us. And of course, in the long run, we want more self-determination, self-governance, and to have better control of over issues that concern us. For example, land use and so on. Land use. Are there many, conflicting interests there between the people living there and maybe people coming from outside? Well, yeah. The biggest issue is that, we use lands from the border of Sweden. Well, basically, the whole peninsula of Scandinavia is, and northern Finland and further on east in Russia is used for reindeer herding, and this the Sami community, the Sami livelihoods, the Sami culture wasn't respected, wasn't considered to be as important as other cultures. So our rights, our ownership of the land and so on wasn't recognized historically in the 1800s and so on. So today there's a very low understanding of our rights and the fact that we also have the right to use these lands and for reindeer herding. And this ends up in a situation where we have, for example, forestry, mining, windcraft, windmills, electrical power plants, as in water, wind, and so on. Yes, and I remember I was in Luleå. Is it? Yeah. For some kind of international anti-militaristic camp, and that was about a big training camp in the north of Sweden. Is it still there? A military camp? Yes, where apparently all the NATO members come and have exercises with airplanes. Yeah, there's one big testing area. Yes, that will be it. Yeah, and our reindeer herding district is actually covered partly by this testing area. So there are such also, of course. I mean, all of land use affects us, and unfortunately, we're still fighting for full respect for our rights and our right to affect decisions, so that they're not harmful to us. And one example is military bases, military exercises. Yes. I can imagine that the reindeer wouldn't be too happy with very noisy airplanes coming over. Yeah, I actually had situations where I'm herding reindeer out in the forest, and military helicopters are flying over me, or also fighter jets flying over. And kind of scaring the reindeer. So they are quite... affected. They are affected. They are easily scared.
And we, as reindeer herders, we know how to handle the animals to keep stress levels down. And reindeer are somewhat also used to us as reindeer herders. I mean, they know us, they know how we move and what machines we use and so on. But when there's something new and something unexpected, like helicopters coming from a strange direction, or maybe tourists or snowmobiles and anything that comes and surprises them, that's very scary for them and stressful and in the end very harmful. But there is something like the Declaration on the Rights of Indigenous Peoples, and there you... Oh, sorry, there's no Never mind. flying by. That was not the reindeer, no? No, there's some snowmobiles passing by. Okay, and according to this UN declaration, indigenous peoples are supposed to give their prior and informed consent when something happens on their territory. So has this declaration been ratified by Sweden? No, it hasn't. We have... this is one of the biggest struggles for us to get our governments to ratify the UN Declaration on the Rights of Indigenous Peoples. Also, the ILO 169 is important. Yes, that was ratified by Denmark and Norway, I saw, but... Yeah, and we are actually we're pushing hard for the Swedish government to ratify the ILO 169 and also to recognize the rights that we have in the UN Declaration. But I mean, governments are afraid of losing power. I mean, there are big economies tied to forestry, to mining, and so on. So we have big forces fighting against us on these issues. Yeah, but although I saw that Sweden recognized you as an indigenous people already in 1977. Yeah, we are recognized as an indigenous people, but we're still fighting for getting actual kind of results from that recognition to get our indigenous rights on the ground, so to say. I mean, it's good to have that on paper, the nice words that we are recognized as an indigenous people, but they're not really practicing the rights yet. There seem to be a lot of similarities with the Native Americans. They have many similar situations. They are recognized, but they have their official land and territories, but in practice it doesn't really mean that much. So. Yeah, I mean, the indigenous people struggle all over the world is quite similar. There are things different also, but we have the same challenges with governments that have possessed the lands that we use, and now we're fighting to get the right to use those lands again and to practice our cultures, our livelihoods, and our social structures. I think the best thing for the indigenous people to have is a piece of land that is not interesting for anybody. No oil, no minerals, no trees. That would be the best situation. No gas, nothing. Yeah, that would be the best. But actually, when you look at areas where indigenous peoples are living, maintaining the lands, those lands are often the best, in the best condition, with best biodiversity and also the best climate region, so to say. So just because they are remote and they haven't been reached yet. So yeah, and also indigenous peoples govern the lands in a sustainable way. We use the lands without destroying them, and that actually is good biodiversity and also for the climate in the end. Another issue, we talked about the use of land, but then you also have an issue with the misuse of your cultural heritage. Santa Claus, for example. Yeah, that's also one big issue. I mean, Sami people, as many other indigenous people, are faced with racism and so on. But so when we express our culture, for example, if I speak Sami or if I wear my clothes, that could be frowned upon by any person. So we see racism in different ways.
But when it comes to the good parts, some parts of our culture, others take it upon themselves to use it as they please. It's hard for an indigenous person to have their their identity being stepped on in one situation, but in the other situation, the one that is stepping on me uses my culture for his or her benefit. It's really very unfair, and something that we and many other indigenous people are fighting to get a good balance in. If you use attributes from an indigenous culture, you should do that in correspondence with the indigenous people. And that you talked about the free, prior, and informed consent. That's one part of it. If you're going to use my culture in any way, you should ask me for permission first. Otherwise, you're misusing it for your benefit without benefiting me or the Sami community, and that's very important. But the difficulty here is that in indigenous peoples, often there is something like collective ownership, and that's an idea that's very strange to the mainstream culture now. Yeah? There's always one person who owns something, not a whole group of people. Or a company. Yeah, and also, if you're patenting a design or something, that patent lasts, 60, 70 years or so, and then it's open for anyone to use. And our patents, our culture has existed for hundreds or thousands of years. So even though if we had patents on them from the beginning, they wouldn't be valid today. So our culture and our understanding and use of our culture is not really adapted to Western society and the Western understanding of how to do things. So there's a big clash when we want to protect and kind of have respect for our culture, but the legislation has and the structure of the Western societies that doesn't understand that, and that creates quite big unfairness for us, because these are expressions that are really close to our hearts and our souls and our spirituality, but someone like a Santa Claus tourism company would take it just for their benefit, misuse it totally, misrepresent us totally, and just taking money for it and not bringing anything back to the community, and that's really harmful, because if you for a while we had a lot of businesses, in the 80s, 90s, that portrayed the Sami people as a wild people or drunken people, dirty people, like some kind of wilderness guy. And you're not. We're not, definitely not. What a disappointment. Yeah. But this for all those tourists, yes. This picture was a really big bigotry. There was a lot of bigotry in this picture, and also very harmful, because people got this understanding of the Sami, but it wasn't correct. It wasn't our picture, and not how we understand or portray ourselves. So people get a negative picture of the Sami, and the picture wasn't true. And this affected the Sami community negatively, because you have young people growing up choosing between embracing the Sami culture, embracing their language, embracing their way of life, but the mainstream picture of their life is very negative. Yeah. That's very typical for all indigenous peoples. And you are talking in the past tense, so you think things have changed for the better? I know there has been a lot. We have been working hard on this issue. We've been doing a lot on trying to get mainstream to understand cultural appropriation and not to misuse our culture. So I would say maybe the issue's not really... Well, it's gotten better. The really bad pictures, the really bad caricatures of Sami people, most of them have gone. I hope, anyways. I don't see them as much, but there is still a lot misuse, and kind of maybe not using the Sami culture directly, but you're taking some attributes from the Sami culture and adapting it, so it's not directly the same thing, but it's
still close enough so that you can attract businesses, attract tourists, for example, with the story of the Sami without really actually using it. So it's still there, the misuse, but it's smarter today than before. Okay. So we will have to leave it there. We're still going to call somebody who is living from tourism in the north of Norway. Mm-hmm. And a Flemish lady married to one of your very far relatives. Mm-hmm. So not a racist or hoe noem je dat? Vooringenomen, prejudiced person. Okay. But thank you for your time and a lot of success with the reindeer. And with your work in the parliament. Yeah. Do keep us posted. If there is anything special happening, we will gladly come back to you. Very good. We'll stay in contact. We will. Bye. Okay. Thank you. Bye. Okay. Bye. Zo. Oké. Nog een muziekje? Ja, ik ga nog een liedje opzetten. Ik wil even nog terloops even vermelden. Het was gisteren trouwens de Internationale Dag van de Moedertaal. Ah. Dus dat is nu stom dat dat dan niet op een zaterdag valt, maar op een vrijdag. Ja, ze moeten daar toch rekening mee houden. Ja. Ja, en het is ook wel stom dat wij nu onze moedertaal niet spreken, maar de hele tijd in het Engels bezig zijn. Ja, ook ja. En die mens heeft ook zijn moedertaal niet kunnen spreken. Dus, nee. Er is nog geen instant vertaal. Het wordt tijd dat er zo'n universeel vertaalsysteem... Een app dat die mens in Sami kan spreken en wij in Nederlands. En voilà. Ja. Dat zou nog eens ideaal zijn, hè. Om te lanceren op de Dag van de Moedertaal. Goed, ik ga dan nog een nummertje opzetten. Een nummertje. Máddji. Máddji? Heet deze zangeres. En dan gaan wij proberen de volgende gasten op te bellen. Hè. We gaan dat gewoon doen, zelfs. Ja, we gaan dat gewoon doen. Zo, dat was een Sami-zangeres nog eens. Als het goed is, en het zal wel goed zijn, hebben we Katri aan de lijn. Hallo? Ja, goedemiddag. Goedemiddag, voilà. We zijn on air op Radio Centraal. Het is gelukt. Nadat wij hier de nodige problemen hadden ontdekt en opgelost met onze telefoonprovider. Dus waar ben jij geboren? Bij ons? Ik ben bij jullie geboren, in Deurne bij Antwerpen. In Deurne, begot. Ja, ik ook. Toch niet in Onze Lieve Vrouw Middelaris? Nee, daarin, hoe heet dat is een ouderlingentehuis nu aan de... Rugeveldlaan? Ja, aan de Rugeveldlaan. Ah ja, inderdaad. En u woont nu helemaal in het noorden van Noorwegen. Dat is wel een eind weg. Bent u daar op skivakantie of zo terechtgekomen? Niet echt op skivakantie. Nee. Ik heb een oorspronkelijk Finse mama. Ah! Ja. Ik ben in België afgestudeerd als verpleegkundige naar Helsinki vertrokken in Finland. En dan was ik het stadsleven beu en dan ben ik naar het noorden van Finland gegaan. Uh-huh. En dan heb ik daar de Saamse taal geleerd, de Lappentaal. Ja. En dan ben ik over de grens naar Noorwegen gegaan om meer Saams te leren. Ah ja. En dat was eigenlijk een beetje, dat was dan een hobby eigenlijk, want u had ook werk als verpleegster dan, of? Ja, ik werkte als verpleegkundige en dan wou ik de taal beter leren. Dus ik ben in 1990 naar Utsi ook gegaan in Finland en dan 1993 ben ik naar hier in Noorwegen gekomen, in Karasjok. En dat was gewoon echt uit fascinatie voor die taal? Ja, voor de taal en dan meer leren van de cultuur en het leven hier. En dat is dan geëindigd met een huwelijk? Ja, dan ben ik uiteindelijk een man gevonden en getrouwd geraakt. En, ja, voilà. Dus dan hebt u nu echt... Ik was eigenlijk op een vakantiejob hier, maar dan... om de taal beter te leren, maar ja, dan die vakantiejob is wat uitgelopen. Hè. Ja, inderdaad, voilà. Dus nu hebt u gelegenheid genoeg om de taal te oefenen, zullen we maar zeggen. Ja, die spreek ik bijna beter als Nederlands, zoals te zeggen, want ik spreek het elke dag Nederlands. Dat spreek ik ook wel met mijn kinderen, maar niet zoveel als het samen staat. Ja. En jullie zitten dus helemaal in het noorden van Noorwegen, hè? En bent u nog altijd... Wat blieft? Bent u nog altijd verpleegster? Ja, ik werk op een polykliniek hier. En
We zitten op een 300 kilometer van de Noordkaap Ja. met de auto. Amai, dat is eigenlijk vlakbij. Ah ja, De enfin. Ja, Noordkaap. dat is maar even een paar uur rijden. Hè. Ja, niet de Noordpool, hè? Nee. Nee, niet de Noordpool, de Noordkaap. Dat is zo het hoogste puntje van het Scandinavisch... Ja, dus heel veel toeristen gaan op reis naar de Noordkaap. En daar kunnen dan de middernachtzon en de poolnacht en de poolcirkel en Ja, de Poolcirkel is al achtergebleven, dat is zuidelijker dan wij, maar de middernachtzon kan je in de zomer zien, ja. Dus jullie zitten boven de poolcirkel. Het is daar verdomd koud, heb ik gezien soms. Wat is het daar nu? Ja, nu is het +2. Wat? Dus nu is het warm, ja. Maar we hebben wel een meter sneeuw, over een meter sneeuw. Maar vorige week hadden we hier -30, -35. Ja. Ja, En dat is dan een normaal... Die veranderen heel snel. De wat? De temperaturen die veranderen tegenwoordig heel snel. Dat gaat plotseling wordt dat warmer en dan wordt het weer kouder. Dus nu, dit weekend is een warm weekend met plusgraden. Dus jullie merken daar zo echt wel de verandering van het klimaat? Of zijn er altijd warmere en koudere winters? Nee, gewoonlijk is de winters zijn koud. Nu is de zon terug. En dan begint het overdag wel wat warmer te worden. Maar dat is niet gezegd dat het heel de tijd plusgraden is. Dus 's nachts is het minus. En ja, dat is een beetje vanaf van de luchtdruk. Zeg, ik had iets helemaal verkeerd gezien. Ik dacht dat jullie een hotelletje hadden. Wat is dat? Ik dacht dat jullie een hotelletje hadden. Dat is helemaal niet waar. Ja, een klein motel, ja. Ah ja, een Dat is een motel. hobbybedrijfje. Ja, dat is een gebouw aan ons huis in de tuin. En dat is gewoon, dat zijn 2 of 3 kamers waar mensen kunnen overnachten dan? Of? Ja. Dus jullie krijgen ook wel eens familie uit Deurne of gewoon andere toeristen? Ja, mijn moeder die woont tegenwoordig in Beveren en mijn broer ook. Dus nu in april is de confirmatie. Dat kun je de communie noemen. Die is een protestantse kerk. Dus mijn zoon die 15 wordt, die heeft zo'n communie. En dan is dat in april. En dan komt er heel veel volk van de familie. Ah ja. En dan dat is dan gemakkelijk dat we een beetje extra kamers hebben. Hè. Ah ja, en dan is het ook al iets warmer. Dus dan kan er misschien ook nog iemand een tent opzetten of zo. Ja, het is 's nachts nog wel koud dan hoor. Ah. In een tent te slapen. Zeg, wat doen de mensen daar zo? Jullie zitten in zo'n klein dorp en dat heet Karasjok, klopt dat? Ja, Redelijk afgelegen dan. ja, Karasjok is van hieruit gezien heel centraal. maar hier wonen 2800 mensen. 90% van de bevolking, dat zijn Sami. Ja. Dus de oerbevolking. En, Die anderen zijn allemaal mensen uit Deurne en Beveren. Of wat? ja. En waar de mensen van leven, een deel van de Sami zijn rendierhoeders. Ja. Dus die leven van de rendieren. En dan, hier hebben we school en in de verpleging. En we hebben ook het Saamse parlement hier in Karasjok. Daar zijn we wel gepraat. Ah, oké. Ah, het Noorse Saamse parlement is bij jullie. Ja. Ja, dus dit is eigenlijk de hoofdstad van de Samen in Noorwegen. Aha. Zeg, en die scholen, de rendierhoeders hebben toch, trekken toch veel rond. Zijn daar dan internaten voor die kinderen? Blijven die dan een tijd op school? Tegenwoordig is er geen internaat meer, want deze rendierhoeders, als hij bij de ouders rendierhoeders zijn, is misschien de vader weg van huis of de moeder weg van huis. Maar ook, ze rijden met motorslees en dat is veel sneller dan vroeger. Vroeger hadden ze geen motorslees en dan moesten ze op skis en met rendieren en dan waren die veel langer weg van huis. Ah ja, nu kunnen ze zo eens heen en weer, nu kunnen pendelen. Ja, en dan ook kinderen Maar van u weet. rendierhoeders, die kunnen vrij krijgen een bepaald aantal dagen per jaar om op rendierhoede te zijn. Ah, te gek. Dus die kunnen zo in de piekperiodes... de reden dat bij ons de zomervakantie in juli en augustus is dat dan alle kinderen toch op het veld mee moesten werken natuurlijk. Hè. Dus dat is uiteindelijk ook zo. Hè.
En zijn er ook systemen dat die ik zal maar zeggen, hun huiswerkpakketjes kunnen meepakken? Dat er zo'n beetje nomadisch onderwijs is? Ja, er zijn, op de Finse kant weet ik dat ze bij de rendierhoeders, als ze dus met rendieren werken, in de hekken, dat die worden gemerkt en geslacht een deel, dan wonen die families daar 2 weken en dan hebben ze ook school daar. Ah ja. Dan hebben ze een leraar die daar ook is en dan zijn die kinderen overdag op school daar. Die hoeven dan niet eenmaal naar het dorp toe voor naar school te gaan. Geweldig. En daar in dat dorp bij jullie, daar hebben ze dan, die kinderen hebben dan les in Sami dan? Of? Ja, alle kinderen hier in Karasjok leren Saams op school. Ze leren het, maar het onderwijs is niet in het Saams. Ja, je kan kiezen of in de Saamse klas of in de Noorse klas willen. Mm-hmm. Dus onderwijs wordt gegeven in de Saamse klas, in de Saamse taal, maar niet alle boeken zijn altijd in het Saams. Nog niet daar is misschien. nog wat aan te werken. Maar voor exempel in het lager onderwijs, wiskunde, rekenboeken, die zijn wel in het Saams, maar zo'n natuurleer, of hoe heet je dat? Natuurkunde. Ja, natuurkunde, wat dan in het lager onderwijs is, die zijn misschien niet in het Saams. Die zijn misschien in het Noors, die boeken, maar dan wordt het toch in het Saams in de klas gepraat. Dus die kinderen die zijn sowieso eigenlijk al tweetalig? Ja. En die van jullie? Jullie hebben 1 zoon of meer kinderen? Nee, ik heb 3 kinderen zelf. En hebben die de Saamse klasse gedaan of hebben die de Noorse klasse gedaan? 2 van de 3 Saamse klassen. Dus Tanja, de oudste, die heeft de Saamse klas gedaan, die is 24. Die woont in Tokio tegenwoordig. Oh. Gaat daar op school. Amai, moet hij ook nog eens Japans leren? Ja, die is aan het studeren eigenlijk Japans in Japan. Dus die studeert daar. Aha. En dan Kurt, die 15 wordt, dat praat ik, die gaat in Noorse klas. Ah ja. En Jonas, die 12 is nu, die gaat in de Saamse klas. Ah, ja. En leren die kinderen ook nog Nederlands dan thuis? Ja, ik praat met Kurt en Jonas, praat ik altijd Nederlands. Ja. Nee, met Kurt en Tanja. En de jongste met Jonas praat ik Fins. Fins ook nog? Ja, omdat Kurt geen Fins kon als hij klein was. En dan ben ik met Jonas beginnen Fins praten. En dan heeft Kurt ook Fins geleerd van het te horen. Dus het is eigenlijk een taal per kind zo. Ja, elk kind zo. binnenkort... Ieder lid van het gezin heeft een andere moedertaal eigenlijk. Zo'n Voilà. beetje, ja. En dan kan het binnenkort voor het Japans daar ook nog aan toegevoegd. Ja. Oké, dat is we zijn wel... heel geïnteresseerd in talen. Maar ja, natuurlijk, als je meer talen hebt... Ik praat met mijn man Saams. Ja. Kurt, die thuis is Nederlands. Met Jonas praat ik Fins. En Kurt en Jonas, die praten eigenlijk tegen elkaar meest Noors. Ah ja. Wel ja, waarom niet? Mm-hmm. Ja. Ja, het was gisteren de dag van de moedertaal, dus bij jullie... Wordt dat ingewikkeld, hè? Een stuk of 5 of 6 keer vieren dan. Ja, allee. Een taart per moedertaal. Ja. Ja. We komen in april wel ook nog eens naar België. Om mee te doen aan een zwemwedstrijd in Antwerpen. Ah, begot. Ah. Wie zwemt Ja, er? in de Wezenberg. Wie zwemt er? Wat blieft? Alle 5. Jullie gaan alle 5 zwemmen. Ja, wij nemen 8 zwemmers mee. Oh, begot. Ik neem 8 zwemmers mee. Een heel en zwemteam. dan gaan we meedoen aan het Antwerp International Youth Swimming Cup in Antwerpen. Ah, begot. Aha. En jullie kunnen goed zwemmen. Zitten jullie dicht bij de zee of zo? Wat? Nee, niet aan de zee, maar wij hebben een goede zwemhal hier. Daar ben ik nu ook. Dus we hebben een kleine zwemclub met een hoog niveau. Ja. En, Voor een dorp van 2800, maar je hebt toch al een zwemclub, die internationaal, dat is een competitie dan. Dus, chapeau. Mijn zoon Kurt, die heeft in België 2 jaar meegedaan aan de Belgische jeugdkampioenschappen in de zomer, langbanen, en hij heeft elke keer met medailles naar huis gekomen. Netjes. Knap. Ja. Je zou zeggen, Oké. met al die sneeuw valt er toch niet zoveel te zwemmen? Want er is ook zee. Wordt er ook gevist? Ja, in de zee. Maar van hier is het 70 kilometer naar de zee. Dus wij zitten nu niet direct aan de zee. Ja, zoiets als Antwerpen.
Ja, vanuit Antwerpen naar de zee is iets verder, denk ik. Dus, Ja, alles is verder in België, want je zit veel langer in het verkeer. Ja, dat is waar. Veel sneller. We hebben niet zo lange afstanden, we hebben gewoon lange tijden, ja. Ja, Okay. maar hier bijvoorbeeld in de winter, wat heel populair is vissen op de meren. Dan maak je een gat in het ijs met zo'n boordje en dan zit je op het ijs. En dan met een kleine vislijn zit je dan te vissen. Hè. God, dat voelt heel meditatief aan. Ja, zo. dat is zo het clichébeeld van Eskimo's. Van de dat veel Eskimo. mensen hebben, zo. Ja, inderdaad. Oké. Zeg, en we zitten hier nu op Radio Centraal, maar we hebben het gaat over onderwijs. Is er ook kunnen jullie radio luisteren in jullie eigen taalginder? Hier in Karasjok is het hoofdkanaal van de Noorse Saamse radio. En de hoofdkantoor. En de NRK, dat is gelijk als in België de vroeger een BRT. Ik ben al zo lang weg. Maar de NRK in Noorwegen is dan eigenlijk het hoofdkantoor in Oslo. En dan hebben die kantoren hier en daar. En dan de Saamse radio is gelokaliseerd hier in Karasjok. Bij de radio en tv. Dus dat is echt wel, het is echt wel jij zit echt wel in het bestuurscentrum zo. Ja. Het is normaal als dat parlement bij jullie is, dat dan die radio daar ook zit, hè? Ja. En die zenden echt 24 uur op 24 uit. Ja, en tegenwoordig is het zo dat alles is... Ik was juist met een groep Japanners op de NRK en dan vertelden ze dat tv, dat wordt minder en minder. Tegenwoordig is het internet, streaming. Ja. En gewoon radio, ja, dat is ook via de... FM. telefoon dat ze luisteren, ja. FM-net is niet meer in Noorwegen. Ah. Dus hier hebben ze een digitaal net. FM is helemaal afgeschaft. Gedaan. De nationale radio's hebben geen FM meer. Dat is 2 jaar geleden gedaan in Noorwegen. Ah ja, en die Sami-radio is ook geen FM? Nee, geen FM. Dat is die DAB. Ja. Ja, wij zijn nog FM, hè? We zitten ook... Heb u kunnen luisteren daar juist naar... Ja, ik heb niet kunnen luisteren, want ik was niet thuis. Ah ja. Maar, ik was hier andere dingen aan het doen, maar ik heb wel geluisterd naar jullie radio. Ja, ik heb een app gezet. En... Ah ja. Oké, dat is makkelijk. Wat wou ik nog vragen? Ah ja, is er veel toerisme bij jullie? Wat blieft? Is er veel toerisme? Toerisme is meestal meer in de zomer dan in de winter. Dan rijden de mensen vanuit Europa naar de Noordkap. Ja. En als je dan naar de Noordkap gaat door Finland of Noorwegen, dan moet je bijna door Karasjok rijden. Ah ja, dus jullie krijgen al die mensen die dan stoppen voor een hamburger en een toilet zoeken en sigarettenpeuken op de grond gooien. Zo. Ja, nee, dat weet ik niet. Mensen roken minder dan vroeger, denk ik. Maar er zijn veel toeristen die hier langs rijden wel, ja. En hier is in Karasjok ook een museum. Ah ja, vanwege dat Saams parlement ook. Kun je dat bezoeken? Is dat ook iets voor toeristen? Ja, dat kan je bezoeken, ja. Dat is gratis om te bezoeken, want dat is van de staat. Dus tijdens de zomervakantie hebben die elke uur een rondleiding daar. Ah ja, ook als ze bezig zijn. In het Engels. Die Saamse parlement die hebben 6 verzamelingen per jaar hier in Noorwegen. Ja. Dus 6 keer een week zijn die parlementsleden allemaal aanwezig. Daar kan je bijwonen, dat wordt gestreamd. Ah, ook? Ja, dat wordt ook gestreamd, die vergaderingen van het Saamse parlement. Ja. En, dus daar is belangstelling voor? Ja. Die is heel belangrijk voor het voortbrengen van de zaken van de Saamse volk. Ja. Is het Saamse parlement heel belangrijk. Want het Saamse parlement kan zelf geen besluiten nemen, maar die nemen dat voort naar het Noorse parlement, die dan besluit. Een soort van advies geven eigenlijk. Ja, dat is een adviesgevend orgaan. Soms wel dringend advies misschien. Ja. Zie, ik heb nog een laatste vraag, want het is al bijna om hier. Ik las dat er bij jullie 80% samenwonen. En wat is dan die andere 20%? Zijn daar veel vluchtelingen bij? Zijn er bij jullie ook mensen uit Syrië en Ethiopië en Vietnam?
Nee, ongeveer 90% van de bevolking zijn samen. En de anderen zijn ofwel Noren, er zijn Finnen, er zijn Russen. Maar we hebben ook een paar Syrische families hier. Ah ja. Zeg, en bevriezen die niet? Ik bedoel, die komen uit een veel warmer... Ik heb één Syrische man in mijn klas gehad en die zei... Hij had 8 maanden, juist ook in de winterperiode, in IJsland gezeten. En hij zei, ik dacht van, wat doe ik mijn eigen naam? Toch? We hebben een gezin met 7 kinderen hier. En dat was wel een grote aanpassing. Dat zal wel. Om hier te komen. Maar ik denk dat ze dat nu wel gewoon zijn geworden. Als je warme kleren hebt, is dat hier goed te doen. Dat is hier droge kou. En dat voelt helemaal niet zo koud als de kou in België, waar een vochtigere lucht is. Ja, maar ook het feit dat het dan zo lang warm is. Worden die daar niet... donker. Donker, ja. Ja, dat is anders natuurlijk. Maar het is niet zo donker als in België. Want als het hier donker is... Ja. Van november tot in midden van januari, dan is het niet pikken donker, want we hebben sneeuw liggen en we sterrenhemel. Dus als je alle lichten uitdoet, dan zie je goed buiten. Geweldig. Dan zie je af en toe ook het noorderlicht daar dan. Ja, de laatste jaren hebben we heel veel noorderlichten gehad. En dat is natuurlijk iets moois en speciaals. Ja. En in de zomer is het dan afgruwelijk lang licht natuurlijk. Ik ben daar eens eenmaal in het noorden van Zweden geweest en dan om middernacht was het nog niet donker, waren ze aan het skiën op het meer daar. Ja, dus dag en nacht licht. Hè. De zon gaat niet onder in de zomer. Kevin, had jij nog een vraag? Nee, niet direct. Ik kan nog veel vragen bedenken, maar ik denk dat we zo'n beetje tijd tekort gaan hebben. Ja. Wilde jij nog de groeten doen aan uw familie of zoiets? Ja, ik doe de groeten aan mijn mama en de Nika. En misschien heb ik nog bekenden die van vroeger die zitten te luisteren. De groeten aan iedereen. Hè. Voilà. En dan zien we u misschien in april, hè? Ik zal in de gaten houden. Wanneer is dat zwemkampioenschap? 17 tot 19 april in de Wezenberg. En is dat dan voor of na de communie van... Dat is een week daarna, 2 weken daarna. Ah ja, dus eerst komt de hele familie naar Ginder en dan gaan jullie eigenlijk met de familie zo ongeveer mee terug naar hier? Ja, niet met de familie. Mijn broer en mijn mama komen waarschijnlijk maar van België, dus er zijn er niet zoveel die daar vandaan komen. Ja, het is ook een eind, hè? Ja. Oké, bedankt voor de tijd. Ja, dat is niks. Graag gedaan. Fijn weekend nog en tot bij gelegenheid. Ja. Ja. Oké, goed. Tot de volgende. Joep.